vrouwen en ergernis zakken voor een baas die je toch in de steek laat. Omdat vaste contracten een rotzorg zijn voor HR. En dat mensen op een pot laten, stop maar met ompraten. Ik op mijn eigen woning staan, laat me. Van Luc, van Lisa, van Yvonne, van zomaar iemand Michael en vooral Rick. En een groot applaus voor Olaf natuurlijk. Dankjewel.